En wat is deze Peugeot, pap? Hoppa, verkocht! En dan niet zomaar iemand. Mijn vader, zijn ouders, mijn opa en oma kopen de ingeruilde Peugeot 3008 GT-Line met Blackpack. Hallo allemaal, ik ben Dani Kreef van Kreeft Auto. Het is maandagochtend en we beginnen weer met een nieuwe week. Ik heb er weer zin in. En we starten met een aflevering van een auto die ik eigenlijk vorige week al af zou leveren. Maar dat is niet gelukt. Ik had het al uitgelegd vorige week in de video. Altijd als we de belasting betalen van die auto, dan komt de volgende dag het kenteken binnen. En dat is uiteindelijk ook nog binnengekomen. Dat had ik nog niet verteld vorige week. Maar hij was binnengekomen om 16:45 op vrijdagmiddag. Hoe raad je het? Nou ja, dan kunnen we helaas niet meer regelen dat die kentekenplaten gemaakt worden. Dus het is nu maandagochtend. En nou zijn de trotse eigenaar en eigenaressen van de T-Crosser om hem op te halen. En dat zijn ze hier aan het doen. Ze gaan er zo vandoor met hun nieuwe auto. En in de werkplaats zijn we bezig met een APK en onderhoudsbeurt voor deze 9-persoon Transit. En Dave is hier bezig met deze Seat. We gaan namelijk de koppeling vervangen, voorremmen vernieuwen, twee banden vernieuwen van deze Seat Mii. We gaan door in de showroom, want daar wordt weer nieuwe handel gelost. Peugeot 208 en een Opel Karl. Voorkreeft, dus die landen zo meteen op Nederlandse bodem. Nieuwe handel is ontvangen en we zijn in de werkplaats bezig met het vernieuwen van de brandstofpomp van deze Ford Focus. Nee, Ford Mondeo trouwens, ik zeg het verkeerd. Het is een hele grote. De brandstofpomp zit in de tank gedemonteerd. Dan gaan we nu de brandstofpomp van vernieuwen. Koppeling is vernieuwd van deze Seat Mii. Voorremmen zijn vernieuwd, voorbanden zijn vernieuwd ondertussen. En het is nou afbouwen, accu gaat er zo weer in. En dan gaan we hem testrijden. En zometeen hier op de APK-brug komt er een B-klasse hybride voor een APK en een beurt en twee banden. Daar is de B-klasse. Voorbandje vernieuwen, APK en onderhoud. En ondertussen wordt de brandstoftank alweer gemonteerd onder de Ford Mondeo. Hier staat een kapotte brandstofpomp. De nieuwe zit erin en de brandstofpomp of de brandstoftank gaan we weer vastmaken en dan kunnen we nou gaan testen. Dit is een verkochte 2008 en hier hebben we de nieuw binnengekomen 2008. Gave kleur, grijs met zwart. En dit is het nieuwe model 2024 met 12.000 kilometer erop. Dus deze, wanneer de video online staat, zien jullie deze op kreeftauto.nl voor meer informatie. Verder is het dus nieuw binnen die Volkswagen Tiguan 1.5 TSI e-hybrid. 1.4 TSI e-hybrid moet ik zeggen. Plug-in hybride, 130.000 kilometer. Ook een facelift model. Kia e-Niro, volledig elektrisch, op bestelling gekocht. Dus deze is al hoppa verkocht. En nog zo'n mooie Ford Kuga. Ook nieuw binnen, plug-in hybrid. ST-Line, de goede uitvoering. Hier hebben we nog een Nissan Qashqai, die staat al online. Daar hebben we er meerdere van natuurlijk. En ook nieuw binnen, Volkswagen T-Roc. En hier de twee serie hybride. Daar zijn we mee bezig, hebben we iemand voor om hem te verkopen. Dus daar zijn we nog mee bezig. Als ik de showroom inloop, staat natuurlijk die geweldig mooie BMW X4 hier voor het raam. Kia Ceed. Op bestelling, plug-in hybride, wacht op kenteken en dan kan die geleverd worden, is gepoetst en wel. Ook nieuw binnen is deze Kia Niro hybride, kan je ook opladen hier. En die staat klaar om gefotografeerd te worden, we wachten nog even op iets beter weer. Hetzelfde geldt voor deze grijze Citroën C3. Dus die komen ook allebei op kreeftauto.nl. En van deze hebben we er op dit moment twee stuks. Dus de keuze is reuze. Terug in de werkplaats. Een geluidje hoorde de eigenaar van deze bus. En wij hebben gevonden wat de reden is. En Nico gaat dat even uitleggen. Ja, wat voor geluid dat is. Hij had een grommend geluid. En dat is meestal of een gekupte band of een wiellager. En dit is inderdaad het wiellager. Je ziet, hij gaat gewoon heel zwaar. En dat zit er in het lager zelf.
het materiaal om de zelfborgende, van de zelfborgende boer. Dat is zo heet geweest, dat is er helemaal uitgekomen. Dit heb ik echt nog nooit gezien. Nee. Dus dat is gewoon een nieuw wiellager. We gaan de klant inlichten daarover. En dan gaan we hem vernieuwen. En met de Polo zijn we hier ook bezig. Met de katalysator hebben we gemaakt. We gaan twee stabilisatorstangen vernieuwen, die liggen hier. Kun je even laten zien waarom? Omdat, kijk, die oude zijn daar. Oh, je hebt ze al gedemonteerd. Ja, ik heb ze lang niet voelen. Ze hebben heel veel speling. Ja. Dus ze zijn dus allemaal open. De klonk als je met rijden hier zijn helemaal gescheurd. En heel veel speling. Dus twee nieuwe stabilisatorstangen. En met de APK kwamen we er ook achter dat het remverschil van de achterkant. Heel erg aanwezig was. Dus de ene kant remde veel harder dan de andere kant. En het komt hierdoor. Super, super lek. Remcilinders. We gaan complete remschoenen set. En we heel remcilinders vernieuwen. En de remtrommels goed schoonmaken en reinigen. Want als je ziet is het niet zo raar dat deze auto remverschil heeft. Vandaag een lekkere bedrijvige dag in de werkplaats. Het is namelijk donderdag. We beginnen met deze Crossland voor de APK en onderhoudsbeurt. Daarna gaan we ook verder met deze Volkswagen Up. Komt ook voor een APK-keuring. Citroën C3 is hier voor een parkeersensor die het niet goed doet. En een ruitenwisselpomp die stuk is, dus die gaan we vervangen. Volvo V60 op de brug voor een onderhoudsbeurt. En we zijn nog bezig met deze Polo. Remschoenenkit achter is vernieuwd van beide kanten. Zojuist in de video laten zien hoe dat kapot dat was. Maar hij is allemaal vernieuwd. Veel troep uit en af. Ook deze kant netjes weer ingevet. Alles weer dichtgebouwd. Zometeen gaan we nog de voorbanden vernieuwen. Er zijn ook aan vervanging toe. Je ziet precies, zit precies op die slijtindicatoren. Dus er komen nog twee nieuwe voorbandjes voor. Remolie zijn we hier aan het verversen. En dan straks de volgende auto's op de brug. En bij het onderhoud van de Crossland, bij het onderhoud hoort natuurlijk dat de olie ververs wordt. Olieplug eruit, olie uit laten druppelen. Daarnaast zit de oliefilter mooi ernaast, mooie plek. Gaan we ook vernieuwen. Olie service voor deze Opel Crossland. En eerder in die video lieten we het natuurlijk zien. Voor mij is dat gisteren, maar voor jullie een paar minuten eerder. Die stabilisatiestangen dus geluid maken. Nu worden ze nieuwe gemonteerd en vastgedraaid. Aan deze kant. En ook aan deze kant natuurlijk. Zit al gemonteerd, alleen nog even vastdraaien. Voorremmen wordt ook minder, schijven vooral. Remblokken zijn nog oké qua dikte. Dus we gaan de klant wel adviseren om bij de volgende onderhoudsbeurt de voorrem te vernieuwen. De Crossland is klaar en zoals ik zei, we gaan door met de keuring van de Up. Maar wordt op dit moment afgekeurd op de banden. Alle vier hebben ze behoorlijke droogte scheuren, zoals je hier ziet. En dat is onveilig. Dus we gaan alle vier de banden van deze auto vernieuwen. En ook staan de remmen achter vast. Net zoals bij de Volkswagen Polo die daar nog op de brug hangt. Gaan we de remschoenen set achter vervangen. En dus vier banden. Dus de auto blijft hier nog een dagje. En de banden komen door te binnen. En de remmen gaan we alvast aan beginnen. Zijn we weer terug in de showroom. Voor het Kuga wordt opgehaald door een collega autobedrijf. Dus die is hoppa verkocht op deze mooie donderdag. Hij belde, auto bekeken en meteen meenemen. Dus de Ford Kuga wordt meegenomen en is hoppa verkocht. En zoals jullie weten doet mijn vader veel met nieuwe busjes. En dan komt hij weer aan. Een paar weken geleden met een nieuwe Iveco. En nou een gloednieuwe Fiat. Scudo. Heeft hij opgehaald en gaan we leveren. En het leuke van deze bus is... Hij gaat naar mijn oom. Dus mijn vaders broer. Dus deze heeft hij voor zijn eigen broer geregeld. En kijk, wat een stoel busje hoor. Coole bumpertjes erop.
Dit ziet er goed uit. Mooie lichtmetalen velgen. Trekhaak. Helemaal top. Nog even horen, rijdt hij ook nog goed? Super. Nu kijken, bij de binnenspiegel en bij de... Hoi, jeumig, kijk. Camera's in de binnenspiegel. En de camera hier, 360 camera. Mooi nieuw stuur. En er staat 54 kilometer op. Het allereerste ritje is gemaakt. Zo. Af fabriek. Keurig hoor, hé. Echt heel erg mooi. Mooie bus. Wielager is ondertussen vernieuwd van de Ford Transit. Kijk, alles is nieuw. Het ziet er weer veel beter uit dan het verbrande spul. De up hebben we alle banden van gemonteerd. Zoals hier te zien is, staat de velgen. Banden komen eraan. En van deze Skoda hebben wij de secundaire waterpomp vervangen. En ik zie dat de bodemplaat er alweer op zit, dus ik kan hem niet laten zien. Maar dat deden wij in verband met een koelvloeistoflekkage. Dit is hem. Kunnen we ook zien waar hij lekte? Ja, je ziet dat hij heel nat is. Hier tussen kwam hij uit. Daar lekte hij. Dus die hebben we vernieuwd om de lekkage te verhelpen. Ook heb ik zojuist de grijze 208 afgeleverd. En daar hebben wij deze Peugeot 108 op ingeruild. En deze Peugeot 108 gaan we zo meteen al klaarmaken. Want deze hebben wij al op haar verkocht. Dus zonder te adverteren hebben we deze 108 al verkocht. En gaan we hem klaarmaken door middel van een grote beurt. En een nieuwe APK-keuring. En ik zie ook dat die vies is, dus hij moet ook nog even schoongemaakt worden. En we gaan door met een GLC in de werkplaats. Winterwissel. Het is niet de eerste van het jaar. Wel de tweede, denk ik, want... We hebben laatst die viskar al gehad. Die ging naar winterbanden. En nu de GLC. En ook moeten we even de kenteken goed vastzetten. Want die zit hier een beetje los. Dat gaan we ook even goed vastzetten. De banden zijn binnen voor de up. Hier een nieuwe. Hier een nieuwe. Hier een nieuwe. En de vierde komt eraan. Die wordt nu gebalanceerd en die wordt zo gemonteerd. En deze Peugeot 108 klaarmaken voor de nieuwe eigenaresse. Grote beurt. Remmenservice. Daarom zie je hier geen remschijven, die zijn even gedemonteerd. De remtrommels even schoonmaken. Moet nog een kreefbordje op, zie ik. Aflevering, ik hoop het wel. Ga ik weer even met het mooie weer naar buiten. Ik heb hem al eerder even laten zien, vorige week in de vlog, dat we deze fantastisch mooie Peugeot 3008 hebben ingeruild op de Nissan Qashqai. En wat is deze Peugeot, pap? Hoppa, verkocht! En dan niet zomaar iemand. Mijn vader, zijn ouders, mijn opa en oma kopen de ingeruilde Peugeot 3008 GT-lijn met blackpack. En de blackpack houdt in die zwarte velgen, zwarte spiegels, zwart dak, zwarte raamlijsten en ook geblindeerde ramen. Ze komen er al aan zo met hun B-klasse. Die ruilen wij weer in en die komt online op kreeftauto.nl. En mijn opa en oma gaan met deze Peugeot naar huis vandaag. Op deze vrijdagmiddag. Super leuk. Een auto verkopen aan je eigen opa en oma. Het blijft gewoon speciaal. Zaterdagochtend. We gaan beginnen aan een mooie zonnige zaterdag. En ik begin met een ritje Amsterdam. Want een klant van ons die had een leenauto van ons mee. En hij is gestrand met onze leenauto. Is niet zo mooi eigenlijk. Dat betekent dat een auto van ons kapot is gegaan. En dat ik nu naar Amsterdam moet. Het is nu 8:30. En... Ja, ik ga hem ophalen en die auto ophalen. Hij is gisteren afgesleept van de A9 door Rijkswaterstaat. En ja, hij kon gelukkig wel naar huis. Hij woont daar in de buurt.
Dus dat was dan een gelukje bij een ongeluk. Maar ja, nu ophalen, auto ophalen, klant ophalen. Want het was de eigenaar van de Ford Transit die wij gemaakt hebben met die wielager die helemaal kapot was. Dus zijn busje is gewoon klaar. Dus dat is wel weer goed nieuws. Maar ja, nu even de opruimwagen een beetje droog maken zodat ik een beetje zicht heb. En dan gaan we weer van start. Het is een beetje vochtig, het is 7 graden buiten. Maar wel heel mooi weer. Het is mooi autoverkoop weer. Maar ja, dat ga ik deze ochtend even niet doen. Ik ga naar Amsterdam. Fresh bezorgt verse ingrediënten voor het avondeten. Auto's verkopen laat ik over aan Joey en Dirk vandaag. Dus. Vol gas naar Amsterdam toe. Met de opruimwagen. Hé, een oranje lampje. Daar hou ik niet van. Ik hou niet van oranje lampjes op mijn dashboard. Even kijken wat hij aangeeft. Controleer remblokken. Nou weet ik toevallig dat de laatst wat met remblokken gedaan zijn. Wat precies weet ik even niet meer. Misschien dat er een slijtindicator aangeraakt wordt. Oké, even onthouden. Gaan we er volgende week even naar kijken. Lekker onderweg. Nevel hangt over het weiland. Het zonnetje schijnt. Strak blauwe lucht. Het kan beroerder op de zaterdag, jongens. Nou, daar staat hij dan. De Peugeot in de lacht. Met pech. Al geen pech. Hij is gewoon overleden. Kijk eens, hij zit helemaal onder de olie aan de achterkant. Gaat iets niet goed, jongens. Nou, van de week maar kijken wat er aan de hand is. Eerst maar eens die opruimwagen op. Weer terug in Enkhuizen en ook einde van de dag en van de video. We hebben een proefrit gehad met de nieuwe 2024 Peugeot 2008. Met de inruil van een Volkswagen T-Cross. Die mensen gaan er even over nadenken. En we hebben ook een proefrit gehad met de Volkswagen T-Roc. Dat horen we ook later. En volgende week meer over de gestrande leenauto, de Peugeot 108. Dan gaan we onderzoeken wat er los is met die auto. Dus bedankt voor het kijken en tot volgende week. Nogmaals bedankt voor het kijken. Vergeet de video niet te liken, te abonneren. En volgende week zijn we er gewoon weer met de nieuwe Kreefweek. Tot kijk!